Maar ja, ik weet wel dat ik het goed ga doen. Ik heb liever Gordon in de jury, omdat Gordon wel veel aardiger is dan Henk Jasmin. Anoushka kwam vanochtend te laat en dat blijkt niet haar enige vergissing. Hallo. Call on me to take and then a friendship I will never end. Don't be afraid. Schatje, stop maar, stop maar. Reken op mij door dik en dun. Ja, maar och, ik heb een droge keel. Heb je een droge keel? Wil je wat drinken misschien? Milkshake. Milkshake? Klinkt het thuis wel goed? Ja, meestal wel. Maar je kan echt niet zingen. Echt niet. Dan maak je jezelf alleen maar belachelijk mee. Moet je echt nee, niet meer. Ik maak mezelf niet belachelijk. Komt alleen omdat mijn stem droog is vandaag. Ja. Ik zing zelf en als je stem wel of niet droog is. Jij zingt Nederlands. Ja, dat is echt een verschil. Dat is een duidelijk verschil. Nee, ik ben er klaar mee. Ik vind het wel grappig, want jij denkt dat je er heel goed bent misschien. Of niet? Ik denk niet, maar. Want het is wel zoals Gordon net zei. Zo is het ook echt. Ik weet niet of je terug gaat zien, maar als je terug ziet, dan denk ik dat je ook zal schrikken. En dat je denkt van, dit is gewoon niks voor mij. Er zijn andere dingen, maar dit is het niet. Mijn punt is, dit is het wel. Jongens, ik denk dat het redelijk verspilde moeite is. Ik vind het helemaal niks. Je moet gewoon een andere hobby zoeken. Je kan thuis zingen wat je wil. Daar heeft niemand er last van. Ik vind het jammer, want ik vond het helemaal druk. Ja. Mooie boel is dit. Ik ben een fan, maar ja, het is 3-1. Helaas, ben je niet door. Oké, Anoushka, wat ga je zingen? Mother Earth van Within Temptation. Oké. She rules until the end of time. She goes away. Je komt nu zo op mij over als van, ik ben toiletjuffrouw en ik zing af en toe voor de gein. Nou, dankjewel. Nou, nee, maar zo kom je echt. Ja, maar, of ik ben huisvrouw en ik zing of huisvrouw en ik zing het voor de gein, weet je wel. Dat is, zo, dat is niet gemeen bedoeld, maar de ja, maar zo komt het natuurlijk wel over. Zo. Nee, ik denk niet. Ja, nou, ja. Dat komt even heel hard aan. Je moet het niet verkeerd opvatten. Eigenlijk heb je een gewoon voorkomen. Niet de meest waanzinnige gothic artiest of wat dan ook. Dus als je dan wel zo'n liedje zingt, dan matcht dat niet. Weet je, ik kies een nummer uit omdat je hier in een coupletje een refreintje moet laten horen wat je kan. En dat kies ik uit, maar mijn tweede nummer is bijvoorbeeld een heel rustig nummer geweest. Ja. En ik kom hier niet om die kotik te doen. Waarom kies je het dan in godsnaam? Omdat ik het een heerlijk nummer vind om te zingen. Daarom kies ik het. Hey, maar je staat met verve, sta je gewoon dat liedje te doen. Maar het is niet idolsachtig. Nee. Je voorkomen niet echt. En ook niet de manier waarop je het zingt. Ik hoor helemaal niet zenuwachtig te zijn. Ik heb twee keer meegedaan aan idols. Ja, maar. Wat ga je zingen? What's Love Got to Do with It van Tina Turner. Oké. You must understand, though the touch of your hand makes my pulse react. Schat, het heeft helemaal geen zin. Kijk, het is echt niet onaardig, zeg maar. Je hoort meteen bij jou dat het niks wordt. Ik vond het helemaal te gek. Ik weet niet wat je het over hebt. Nee, maar kijk, je ziet er hartstikke leuk uit. Dat is ook niet waar. Lieve uitzang, jawel, het is gewoon een heel lief kind. Maar ik kan er niks anders van maken. Ik weet het zeker dat iedereen het met me eens is. Het heeft absoluut geen zin als jij zangeres wil worden. Je kan vast wel iets anders heel leuks doen. Ja, echt. Want... Schoonmaken. Nou, nou, dankjewel. Nee, maar zingen, dat hoor je echt meteen bij jou. Echt waar. En ik ben niet de enige van, wat maak ik nou een grapje ervan? Ik kom door de zenuwen. Ik ben ook zenuwachtig. Nee, dat heeft niks met zenuwen te maken. Je hebt een bepaald stemgeluid en dat is zo lachwekkend, want dat kan niet. Okay. En je Engels is heel slecht. Je pulse react, dan schiet je gelijk al van in de lach. En je moet het jezelf ook niet aandoen, want dan krijg je dit soort momenten en het is... Nou ja, nog een keer of vier, je bent wel inderdaad beroemd, denk ik. Dus als dat je doel is, zeg ik tot volgend jaar. Nou, wie weet, hè? Net zoals die Herman. Precies. Ja, maar wil je dat dan? Zou je dat willen, net als Herman? Nou, dat moet je nog. Nee, toch. Echt niet? Nee. Nee, dat wil je niet. Dan willen we je ook zien dansen. Doe nu maar even een dansje. Nou, Brenda, bedankt, hè? Ja. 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 En ik doe mee omdat ik vind dat ik heel goed kan zingen. Ja. En ik wil graag winnen. Nou, dat is ook wat. Wat ga je zingen? Ik ga Dance with My Father van Ludo van Dras zingen.
Okay. Nou, doe maar dan. Back when I was a child, before life removed all the innocence. Wanneer ga je zingen? Ik was al met zingen bezig. Dit is gejank. Oké. Okay. Dit is vreselijk. Back when I was a child, before life removed all the innocence. Ja, Shaira. Het heeft geen zin. Het heeft geen zin, hè, schat. Nee. Het heeft geen zin. Nee, dit is echt niet goed. Jeetje. Wat vreselijk. Hier moet je echt mee ophouden. Oké. Ja? Ja. Dankjewel. Dag. Hallo. Hallo. Leuke zo. Bril. Waarom had je die groene bril niet opgezet? Maar je hebt twee brillen bij. Nou nee, dit is een mijn eigen bril, zeg maar. Oh, okay. Ja, oh, die andere niet. Die is van het verpleeghuis. Nee. Ja, zoiets. Maar die past er mooi bij. Leuk kleur. Een t-shirt. En wat ga je voor ons zingen? Ik ga kort even bijzetten van Gordon zingen. Nooit van gehoord. Nooit van gehoord. En waarom dat liedje? Ik vind het gewoon een heel mooi nummer om te horen. Ik dacht nou. Oké, ga je gaan. Kon ik nog maar bij je zijn. Kon ik nog maar even met je delen. Praten. Wat zo gewoon lijkt voor zoveel. Zolang het er maar is. Ik vind het beter dan het origineel. Ik schakel even uit. Wat ik niet eens meer. Het valt verder niet op. Het is goed hoor, zo. Is het nou al goed? Ja. Het hoogtepunt moet nog komen. Ja, ja. Maar dan willen wij namelijk. Nou, doe even het refrein. Ik wou het juist. Kon ik maar even bij je zijn? Ik moet nog. Nee. Ja. Zoveel aan je vragen. Ik moet nog zoveel aan je vragen, wat doet het ongelooflijk veel pijn. Ga ophouden nu. O jee. Het is niet om aan te horen en ik heb al zo'n pijn in mijn rug. Ik ben er helemaal klaar mee. Mag ik gewoon vertrekken? Ja? Ja. Nou, dat was een korte, hevige ontmoeting dus. Dag Rick. Bedankt hè. Tot ziens hè. Aan je kleren lag het niet. Het is duidelijk. Hey. Daar heb je Willem Timmerman. Ik heb een sprongetje gemaakt aan het verkeerd terecht te komen. En dat is hier gebeurd? Dat is hier gebeurd, ja. En Willem, wat ga je volgens zingen? Wake Me Up When September Ends van Green Day. When September Ends. Is goed hoor, Willem. Zo. Het lijkt alsof je echt pijn hebt. Twijfel nou of het door die voet komt of dat het gewoon komt omdat je gewoon... Nou, ik probeer de expressie te doen. Als solist vind ik hem totaal onaantrekkelijk qua stemgeluid. Klinkt een beetje klagelijk ook. Om sta ik hier te doen, hoor ik je denken. Maar wil je wel bedanken dat je hierheen bent komen strompelen. Oké, okay. Nou, graag gedaan. Oké. Okay. Dank. Dag. Ja. Oh, ziet eruit als gebroken. Ga je voor ons, hè? Man in the Mirror van Michael Jackson. Vandaar okay. De hoed. Ja. Ga je gang. Wanna make a change for once in my life. It's gonna be real good. Gonna make a difference. Gonna make it right. Pedro, dankjewel. Dit is redelijk zinloos. Kijk, wat jij doet is een imitatie van Michael Jackson. Als je nou dit liedje op een heel eigen manier gezongen had, dan was het natuurlijk heel leuk geweest, maar nu is het niet fijn. En dat gilletje. Dat doet Michael ook, toch? Ja. Maar jij doet hem helemaal na ook, privé? Nee. Nee, dat hoop ik niet. Maar in ieder geval bedankt voor je komst. Oké. Ja, je kan zo de moonwalk dankjewel. Daar hebben wij geen last van te houden. Nee, precies. Nee, natuurlijk. Ja, is goed. Ja, fantastisch. Veel succes, hè. Bedankt. Ja. Kloppen de plop. Flauwe grappen of niet, onze Jimmy laat zich niet klein krijgen. Zelfs niet als hij op de hot seat naast de grootste kanshebster komt te zitten. Jimmy. En ik ga een nummer uit van Peter André, Mysterious Girl. Wants to explore. The tropical scent of you takes me a pampa. And girl, when I look at you, oh, I fall in love. Hey, wacht op, whoa, nee. Not that you look so fine. And girl, I want to make you mine. So Jimmy, I want to be Jimmy, with Jimmy, Jimmy, Jimmy. Ja? Dit gaat niet lukken. Nee? Nee.
Ah, okay. Het spijt mij heel erg. Is goed. Ja. Je hebt een gooi gedaan. Maar ik denk dat je tekort schiet. Ah, oké. Okay. Centimeter of 50. Nu komt ie. Oké, bedankt hè. Is goed. Ja, oké. Okay, hoi, hoi. Michel, je bent nagelstylist. Nou, ik doe de opleiding. Oh, dus okay. Het is nog niet helemaal afgerond. Is daar een opleiding voor, joh? Ja, ja, er zijn tig opleidingen voor. Oh. Tweedaags. En jouw nee, ik doe de allround cursus en dat is een dag of 10 is dat ongeveer. Zo. Is dat een dag of 10? Alle vingers, iedere dag één. Ja. Ja. Dat zou kunnen, ja, maar dat is niet zo. Maar wat ga je zingen? Ik ga even aan mijn moeder vragen zingen. Mag ik starten? Ja, graag ga je gaan. Blonde haren, blauwe ogen, uit een sprookjesboek geslopen, kwam ze voor mijn ruitje staan en zei, graag een kaartje van 5 gulden voor de film van vanavond. Ik vroeg, waarom ga je niet met mij? Michel. En... Michel. Je kapt me af. Ja. Ja. Dit is hij is kapper. Zijn er mensen die hebben jou aangespoord om hier aan mee te doen? Nou, nee, ik heb mezelf aangespoord. En waarom? Ja, ik had zoiets van, nou ja, ik kan kijken of dat wordt. Maar is er echt een serieuze gedachte bij jezelf geweest dat je idol kon zijn of worden? Nou, niet vanwege mijn zangstem. Maar waarom doe je het dan? Ja, vind ik leuk. Ik vind het leuk om zoiets mee te maken. Ja. Ja. Okay, hij maakt het nu mee. Ja, ja. En bij de een duurt dat wat langer als bij de ander. En deze kan wat mij betreft redelijk kort zijn. Ja. Net als dat je mag. Nagels. De nagels kunnen kort, ja. John? Ik vond het fantastisch. Wauw, dank je. Nee, maar het was natuurlijk niks, dus ja. Wat zeg je? Het was niks. Ik ben dood. Het was niks. Nee. Het was 3 keer niks. Vreselijk. Nee, 1 keer niks. Dat was gewoon goed. 1 keer niks. Er zit er voor okay. De show bij. Michel, bedankt voor je komst. Ja, nou. Oké. Okay. Dag. Dag. Hoi. Hoe is het? Goed. Chris. Ja, klopt. Jij hebt het nummer gekozen dat je nu gaat doen. Dat was het eerste nummer wat vanochtend op de radio was. Ja, klopt. En dat... Wat was dat dan? Welk nummer was dat? Michael Bublé met Everything. Oh, oké. Okay. Okay. Was er nou een heel ander nummer geweest, had je die gedaan? Ja, als ik hem kon wel, als ik het in ieder geval mee kon zingen, dan wel, ja. Het spannendste wat je ooit gedaan hebt is seks op het aanrecht. Dat klopt. Heb je daar die scheuren van in je broek? Nee, hoor. En lag jij onder? Ja, sorry hoor, Chris. We proberen je een beetje goed gevoel te geven. Oh, ja. Hij voelt zich waarschijnlijk heel goed. Chris, ga je gang. You're a falling star, you're the getaway car, you're the line in the sand when I go too far, you're the swimming pool, I will not escape, stop and you're hoor. The perfect thing. Stop maar. Dit is niks. Oké. Dit is waardeloos. Dit is niks. Doen. Oké, dankjewel. Nee. Oké. Okay. Ja. Dag. Dag. Hallo. Hey, hey. Ik zeg nee. Dus ik zeg nee. John? Nee. Nee. Ik zei gelijk al nee. Oké, succes. Ja. Katia heeft dat prima voor elkaar. Ze doet inmiddels voor de 3e keer auditie. En ze gaat iedere keer een stapje vooruit. Hallo. Goedemiddag. Hallo, Gracia. Hi, Gordon. Iedereen. Hoi. Wat ga je doen voor ons? Nou, ik weet het niet zeker. Ik ga jullie laten kiezen. Oh, je jukebox. Jullie mogen kiezen van een Spaans, Frans of Engels liedje of Nederlands liedje. Nederlands is misschien wel leuk om te doen. Willen jullie dat? Ja. Welk liedje ga je zingen? Ik hou van jou. Ach, dat leuk. En tegen wie ga je dat zingen? Voor jullie allemaal. Ah, wat lief. Ga je gang, schat. Ik hou van jou. Alleen van jou. Ik kan niet leven in een wereld zonder jou. Ik kan je zomaar niet vergeten. Ik vind het wel gemeen, want je kijkt even naar Gordon. Ik voel me een beetje aan de kant, gezet. Nou, ga verder. Neem mij weer in. Neem mij nu in je armen. Laat mij.
totaal. Maar dat komt misschien door de zenuwen. Wil je misschien een stukje armsappeltaart? Jij moet niet zo vals doen. Nee. Dat is die gewoon. Ja, maar kijk. Nou, Gracia, hartstikke bedankt voor je komst, schat. En heel veel succes met alles wat je gaat doen. Oké. Ja? Goed. En hup. Wat een gevalste creme ben je. Ja. Terug. Wat ga je zingen? Madonna, Like a Prayer. Like a Prayer, oké. Okay. Life is a mystery. Everyone must stand alone. Even in my heart, I can feel it. Sonja, Sonja. Sonja Speciale. Sonja zingt Engels met een Italiaans accent. Dat is echt geen gehoor. En daarom ging je gelijk lachen, dus. Ja. Okay. Hij is zo gemeen, is die. Nou, niet zo onaardig, jongens. Nee, ja, goed. Oké, okay, succes, Sonja. Eerlijk? Ik had echt meer moeite met Journey. Ik vind haar echt wel veel liever dan jou, Gordon. Gelukkig. Mijn sterkste punt is het feit dat ik zuiver zing. Erg hoog kan in mijn bereik. En lange tonen aan kan halen. Close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? Or am I only dreaming? Is this beginning an eternal thing? Nee, hè? Nee. Het is echt heel erg. Ik zou het ook niet kunnen. Als hij er doorheen gaat zingen, raak ik ook helemaal van de wijs ontslag. Maar Bianca, wat denk je zelf? Niet hoor. Ik moet meer dan mijn zenuwen werken en meer kracht erachter zetten en volume. Nou, nou ja, daar, als je dat al weet, dan hoop ik dat je volgende... Ik ben er druk mee bezig, echt wel. Ben je er mee bezig? Ja. Goed. Ja. Alleen ik had nu nog even niet de kans om echt les te volgen tot aan hier. Ik ga er zeker wat mee doen. Ik zal lekker al mijn geld op dat les gaan zetten. Komt goed. Ja? Hartstikke bedankt. Dag, doei. Hallo Quincy. Hi. Wat ben je vrolijk, joh. Ja, ik ben altijd vrolijk. Ik hou van zingen, hè. En je doet een liedje van André van Duin? Nee, van Mamma Mia, de Nederlandse musical. En wat doe je verder, Quincy? Ik ga volgend jaar voor mijn kappers opleiding. Leuk. En je Crocs heb je aan, zie ik. Ja. Helemaal modieus, helemaal hip, helemaal deze tijd. Ik ben ook heel benieuwd. Ja. Nou, gaan we luisteren. Nou, leuk. Nou ja, hartstikke leuk. Maar wij hebben mijn oren spitsen. Ja. Mag ik? Ja. Ja, ga je gaan. Jij hebt mij de tijd in de kou laten staan. Was in alle staten. Voelde me zo verlaten. Waarom heb ik jou toch laten gaan? Mamma mia. Zo. Nou, ja. Wat vond je er zelf van? Ik vond het zelf goed. Vond je het leuk om te doen? Ik vond het leuk om te doen. Ja. Je bent ook helemaal niet zenuwachtig. Nee, helemaal niet. Nee, je voelt je helemaal thuis. Er is één dingetje wat ik niet zo goed vind. Eén dingetje? Ja, dat is de maat houden. Weet je dat? Ik weet niet wat maathouding is, sorry hoor. Nee, de maathouding. Maathouden. Er zit een bepaald ritme in de muziek. Oh, ja. Het loopt steeds door. En dat liep bij jou iets minder goed door. Maar dat is ook de enige reden waarom we je afwijzen hoor. Oké. Okay. Ik denk dat als je dat onder controle hebt, dat je dan gewoon fluitend de volgende ronde had gehaald. Maar nou niet. Nee. Oké. Okay. Dank je, Quincy. Dank je wel. Dank je. Dag, Quincy. Oh. Met wie moet ik slapen met deze nachtmerrie vandaag? Engin heeft nu al de dag van zijn leven. Dus als hij niet door mag, is dat geen reden om te gaan piepen. Ik ben Engin. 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 Stem is een beetje al bijna weg. Ja, oké. Okay. Ik heb een hele hoge stem dus. Ja, okay. Ik heb een hele hoge stem. Dat zou je niet zeggen. Nee, voor een jongen van 16 heb ik een hele hoge stem. Ja, ja. Maar heb je geen baard in de keel gekregen? Nee, nog steeds niet. Nog steeds niet? Ik kan wel laag. Oh, alles goed. Oké. Okay. Ja. Wat ga je zingen? James Bunt van You're Beautiful. Oké. Okay. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. And I don't know what to do. Cause I'll never be with you. Ik denk dat je nog even moet wachten tot je stem wat indaalt. Want het is nu wel heel ill allemaal. En het is erg hoog. Daarmee spreek je denk ik niet het publiek aan wat wij hier zoeken. Oké. Okay. En zal ik de slaag proberen? Ja, ga me ook horen. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel. Of that I'm sure. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. Die wordt juist hoog. It's true. Je begrijpt het al, hè, zeker, hè?
Ja, toch? Het is te hoog gegrepen voor je, denk ik. Alsjeblieft, kan werken. Ik kan laag en hoog. Ja, dat hebben we ook wel gehoord, dat je laag en hoog kan. Nou, je kan ook laag springen, maar je gaat niet horen. Oké, okay. Ja, maar dan. Oké. Okay. Okay. Succes, hè? Ik ga een nummer zingen van Geert Doldersum. Wie? Geert Doldersum. Dat is een goede vriend van mij, die heeft een cd uitgebracht. Oh, oké. Okay. En daar ga ik een nummer van zingen. Nou, hoe heet het nummer? You Make My Life a Prayer to You. You Make My Life a Prayer to You? Ja, zoiets, ja. Nou, we gokken het erop. Ga maar zingen. Oké. Okay. You Make My Life a Prayer to You. I want do what you want me to. No empty words, no white lies. Ik stop met luisteren, ja. Of moet harder? Nee, het is verschrikkelijk. Maar dat wist je zelf al. I wanna die. Maar je gaat door gewoon. Veel beter. You live to me. Ik denk dat set me free. Trots is tot in zijn grote thema. Maar ik wil jullie mening wel even horen. Van mijn stem? Wat, of van... Waardeloze stem. De waardeloze stem. Echt, echt. En u? Ik vind dat je een heel mooi t-shirt aan hebt. Maar heb je iets speciaals met Cuba dan? Mijn broer die woont op Aruba. Ja, gewoon. Ik heb een shirt aangestrokken. Ja, het allebei op. Het gaat me om een vriend. Hij doet alle twee op baan. Cuba, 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 hop. Hop, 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 hop. Oké, ja, dan moet ik ook gaan eigenlijk. Ga je zingen? I'll be seeing you. I'll be seeing you. Dat is een ode aan de tandarts. IJsje. IJsje? IJsje. Ze is Turkse. En waar heb je haar ontmoet? Toevallig op een verjaardag. En was het licht uit toen? Oké, Vincent. Maak ons gek. The bar across the way to children's carousel. Wie heeft je aangenomen op zo'n cruiseschip? Hey, bij met afscheidsfeest. Als iedereen weg moet, dan gaan ze hem laten zingen. Nou, dat was niet zo hoor. Die mensen hadden meestal wat gedronken en... Ja, dank je. Ja. Ja, nou, voor hen was alles marvelous. Dus ja, als dat gezegd wordt van je dan... Vincent, je kan niet zingen. Het is uw mening dat hij niet kan nee, zingen. Nee, het is echt... Ja, ik zit hier vier mensen op rij, weet ik zeker dat mijn collega's me daarin steunen. Nee, ik vind het helemaal te gek. Ik weet niet waar je het over hebt. Ophouden, niet meer doen. Oké. Okay. Eindelijk weer een zanger en hier stuur hem komen. Dankjewel. Oh ja. Dag. Ik kan wel zingen. Koning kan niet zingen. Dat hebben we heel vaak gehoord. En we gaan een keertje gezegd worden, hè? Rechts voor de camera. Koning kan niet zingen. Ik ga Koning nadoen. Het publiek. En lelijke oude man getrouwd of gewoon een... Nee, gelukkig. Luisa is mijn echt, mijn vrouw. Ik ga zingen Como Amo Una Mujer van Jennifer Lopez. Yo amado como ama una mujer que ve en su hombre el paraíso. Si me entregué lo hice. In China zetten ze de vuilnisbakken buiten nu. Het is net... En dat is zuiver. Je ziet er prachtig uit, maar je kan helaas niet goed zingen. Dus dan eindigt het nu. Oké. Dank je wel. Hasta luego. Ciao. What do they see when they look at me? Who are they to judge me if they never try to see me? The person to hate, the only left out, can't believe how they can be so mean. If they could feel the brutal sting. Oh. Wil je alsjeblieft stoppen? Stoppen? Ja, nee, het bereikt niet wat je moet bereiken. Dat zie je wel. Oh, kunt u niet het lachen erop? Met een komische hek. Maar waarom? Nou ja. Oh. Journey. Hey Journey, wat vind jij ervan? Want jij bent zo stil. Ik zie geen enkele reden om zo te reageren, behalve dat ik vind dat die mevrouw niet zingen kan. Ik vind het hoogst merkwaardig dat ze dat zelf niet hoort.
Nee, ik denk niet dat ik heel erg slecht zing, maar... Nee, hoor! Nee, joh! Ik pak je eigenlijk... Jongens, ik moet dat We moeten Gordon in deze overroelen. Want het was net niet goed genoeg voor de volgende ronde. Maar wat zijn de redenen? Nee, is dat u niet kunt zingen. Nee, dat kan ik je een beetje begrijpen. Ik zou de zangleraar niet betalen. Wat lijkt op een carrière, dat zit er niet in. Jouw stem en musicaliteit. Haal die vrouw weg hier. Haal hem weg. Zeg nooit nooit, maar de kans is niet erg groot. Verlos eruit de lijnen. Wij nemen afscheid. Het wordt nu gevaarlijk voor Gordon's gezondheid. Vraag ons op het lobel werken tijdens de jacht. Oh, mijn buik. Dankjewel. Jee. Zo slecht zing ik toch niet? Ja, volgens mij heeft Gordon begon te lachen en daarna, ja... Ik heb me dood gelachen. Ik zweer, ik heb gewoon een hartinfarct met die vrouw. Ze wachten gewoon niet dat ik mijn liedje gewoon afmaken vanaf het begin. Maar die vrouw ging gewoon door. Ik ben boos op Gordon. Als hij echt heeft zo'n rol gespeeld, dat moet mij belachelijk maken. Ja, daar ben ik boos op. Okay.